Eén keer per jaar, dames en heren, staan de startboxen opgesteld bij het ingaan van de landscheidingsbocht. En dat betekent op Duinlicht dat er een 2400 meter start gaat plaatsvinden. En dat gegeven is exclusief voorbehouden voor de Derby der Volbloeds, de 83ste editie van de Derby. De deelnemers zijn op weg naar de baan, komen nu de baan in. Helaas niet starten paard nummer 2, Lizardo. 6 paarden zijn er over. Als eerste meldt zich in de baan het paard Vonnik van Volvonica Terry Bell, gefokt door Sandra Vetter. In eigendom van Sandra Vetter, getraind door John Smith en wordt bereden door Eddie Schepens. Dan de nummer 5, Boshoeven Scarlett. Gefokt door de heer Weber, ook in zijn bezit, getraind door Jan Pub en bereden door Toon van der Troost. Nummer 3 is Magic Doll. In de rood-wit gevierendeelde kleuren van eigenaar Fokker en trainer Rolf Dollevoet en gereden door Glenn Braam. Paard nummer 4 is Revanta, de gast uit Duitsland in bezit van Stal Zeeheim. Draagt daartoe de donkerblauwe kleuren met de lin en de lichtblauwe mouwen. Wordt getraind door Christian Vrijer van der Rekke en wordt bereden door Sabrina Want. En deze combinatie won ook al de Belgische Derby. Dan nummer 6, Brit Vrijenes in de wit-blauwe kleuren van Fokker en eigenaar Adriaan Uitenbos. Getraind door Jan Pubbe en bereden door Jan Palik. En nummer 7, Four Sensation in het geel met de blauwe en mouwen en pet. Van de familie Derks van de Ven, trainer Jan Pubbe en de jockey is Stef Helijn. Dat zijn ze, dames en heren, de deelnemers aan de 83ste Derby. Zijn op weg naar de start. Start vrij. Magic Doll neemt plaats. De laatste zal zijn Four Sensation. Die zal het sextet completeren in de startbox. Standby voor de start voor de 83ste Derby. En de start is gevallen. Paarden zijn gestart en Vonnik die laat zich terugzakken aan de start van het veld. En die ligt er een vijftal lengte achter. En na de start is Boshoeven Scarlett de leider. Boshoeven Scarlett heeft de leiding genomen voor Brit Vrijenesse Revanta. Direct al goed in de front rank. En de paarden komen af op de rechte lijn voor de tribune. En het is Revanta die een gooi gaat doen naar de leidende positie. Een compacte formatie komt zo dadelijk langs de intersectie met de drafbaan. En het is Revanta die het initiatief heeft genomen. Revanta is de leider met op de tweede plaats Boshoeven Scarlett voor Brit Vrijenesse. En op de vierde plaats daarachter volgt dan Four Sensation. Op een lengte zit Magic Doll en aan de start van het veld in aangesloten vorm Vonnik. En de paarden komen voor de tribunes nog een ronde te gaan in de 83ste Derby. En het is nog altijd Revanta met Sabrina Want. De winnende combinatie in de Belgische Derby. Een anderhalve lengte voorsprong op Boshoeven Scarlett op de tweede plaats. En in derde positie door de Klingendaalbocht komt dan Four Sensation. De vierde plaats is dan voor Magic Doll. En op de vijfde plaats hebben we daarachter dan Vonnik. Deelnemers zijn dan afgegaan op de overzijde. Op de zesde plaats moet ik zeggen Vonnik, want die sluit toch altijd de rijden. Magic Doll is voorlaatste. Paarden zijn halverwege de rechte lijn aan de overzijde. Met nog altijd Revanta de leider. Revanta met op de tweede plaats Boshoeven Scarlett voor Brit Vrijenesse. Daarachter is het nog altijd Four Sensation. De laatste twee zijn Magic Doll en Vonnik. Deelnemers naderen nu de laatste bocht in de Derby. Met nog altijd Revanta de leider. Revanta die leidt met 2 lengten voorsprong. Revanta op de tweede plaats, daarachter Boshoeven Scarlett. Zo gaan de deelnemers de laatste bocht in. De koppaarden komen wat dichter tot elkaar. Ook dichterbij is het Brit Vrijenesse. Die gaat de derde plaats innemen. Dan volgt Four Sensation op de vierde plaats. Een groter wordt het gat tot Magic Doll en Vonnik. Paarden zijn halverwege de laatste bocht. Met nog altijd Revanta die leidt. Revanta lijkt te spelen met de oppositie. Op de tweede plaats Boshoeven Scarlett. En zo komen dan de laatste rechte lijn in 600 meter te gaan in de 83ste Derby. Aan de binnenzijde Revanta. Revanta wordt zelfs aangespoord. Nu.
Een boshoef van Scarlet die ruikt bloed en die komt naar voren aan de buitenzijde. Revanta aan de binnenzijde, boshoef van Scarlet aan de buitenzijde. Die boshoef van Scarlet die blijft nog dichtbij, maar Revanta die leidt weer, die heeft het initiatief weer hernomen. Revanta met 2 lengte voorsprong. Revanta op de 2e plaats dan, boshoef van Scarlet. Dat zal ook niet meer gaan veranderen, die volgorde. Even zo zeker derde wordt Britt Vrijenessen. Revanta, Sabrina Wand wint de 83e derby. Boshoef van Scarlet tweede, derde Britt Vrijenessen. Vierde wordt Four Sensation. Op de 5e plaats hebben we Vonnik en op een 6e plaats Magic Doll. En daar komen ze terug, dames en heren. De winnaars van de 83e derby, Revanta en Sabrina Wart. Voorlopige uitslag 4, 5, 6, 7. 4, 5, 6, 7. De huldiging, dames en heren, kan plaatsvinden. Christian van der Rekke en Sabrina Wand zijn al bij het paard. Ereprijzen worden overhandigd en de superlatieven van Christian van der Rekke luiden eenduidig super. Dat alles geïnitieerd door de familie Kooi, waarvoor erkentelijkheid. Jij bent bijna klaar, hè? Oh, je gaat nu. U mag klappen, dames en heren. Schitterende winnaars. En dan ga ik me even wenden tot de heer Van der Rekke en Sabrina. Sabrina, gratulation. Ja, dank. Van start hinaus, die Führung. Ja. Ja, zu Anfang war ein bisschen schwierig, weil der Bogen da war. Und als ich dann vorne war, dann ging er wieder. Und dann im letzten Bogen Gas und niemals wieder gesehen. Genau, so muss das sein. Schön, um das zu sehen. Was Ihnen betrifft, 1. August, 3 Jahre her, ersten Sieg mit Land of the Lord, stimmt das? Ja. Und danach ist es sehr crescendo gegangen, want in 3 Jahren haben Sie mehr als 50 Siege behalten. Ja, das stimmt. So, der Trainer, Christian von der Recke, ist sehr, sehr zufrieden. Ja, das ist die Aufgabe, die sie hat, zu gewinnen, und das tut sie. Das tut sich. Sie hat um die Stelle beworben vor 3 Jahren. Da waren noch einige andere Kandidaten. Was hat die Durchschlag gegeben? Sie hat sich sehr gut präsentiert auf dem Pferd. Und ich denke, dass alles in allem eine sehr gute Kombination ist. Und dass das auch der Grund ist, warum sie so viele Rennen gewinnt. Und das wird auch noch unterstützt, wenn wir feststellen, dass sie international schon viele Ereignisse hat. Ja, sie hat dieses Jahr nicht nur das Derby in Holland gewonnen, auch schon in Belgien, und hat auch mehrere Sieger schon in Frankreich geritten und wird nächsten Sonntag in Bratislava auch im Derby reiten. So, so, dus geografisch Trans-Europa. Ja. Vielen Erfolg noch in die Zukunft und für uns. Nochmals, dames en heren, Aandacht voor Christian van der Rekke, zeer tevreden trainer, en Sabine Wand, een eminente jockey. Darf ich Ihnen einen Kuss geben? Und das ist auch allemal international hier. Eine gute Heimreise und vielleicht bis nächstes Jahr. Sie auch vielen Erfolg in die Zukunft. Super. Start over 12 minuten.